Het is een beetje behelpen, maar creatief wezen. Maar ja, het is wel mooi dat het zak in. Want normaal train je hem in Dokkum. Ja, in de turnhal. We hebben een eigen turnhal. En ja, dus dan kunnen we daar trainen, maar dat mij nou vanzelfs net. Dus het maakt even oors. Ik ben bij mij thuis. Voor corona maar hebben we net in de turnhal trainen en toen zijn we komen bij ons, want we hebben wat spullen om mij te trainen. En ja, toen ben ze hier kwam. Maar natuurlijk wel het les in de turnhal trainen. Ja, toch wel? Ja. Dat is toch ook wel heel leuk, zeg maar de lampjes. Ja, dat is echt superleuk en zo, maar in de turnhal dan is het toch wat echter en kan ik meer trainen. Welke tasstijl heb je wel hier? Ja, bijvoorbeeld de bregen en al die lange matten die moeten lissen. Die binnen van je? Ja. Oh ja? Ja, dan heb ik een al je van me gekocht. Oh ja? Ja. Bist du zo goed? Nou, vind ik zelf net. Maar... Ja, we halen hier gewoon heel veel dingen om te turnen en ik vind het wel heel leuk om hier te trainen. Soms is het ook wat minder weer, dan is het wel minder leuk, maar soms gaat het dan ook niet door. Maar als het wel mooi weer is, is het wel gewoon leuk. En, ja, ook dieren en zo. Dit is de nationale groep, dus dit is de eerste onder mij de derde divisie. Dus wel een mooi hoog niveau, die tek nou ja, landelijk meedoet, mijn wedstrijden. Dus ja, de hoogste groep eigenlijk van het turnen. Ik hoop de Olympische Spelen te halen, maar dat weet ik nog net precies. Wat is die grote dream dan? Ja, wel dat ik goed kan turnen. Nou, ik wil net echt beroemd worden, maar ik wil wel gewoon goed worden. De Olympische Spelen dan? Misschien wel. Waarom is het nou zo leuk, dat turnen? Ja, de wedstrijden en alles en gewoon het turnen is superleuk. Ja, waarom? Ja, Het lijkt mij alleen maar gevaarlijk. nee. Daar doen we oefeningjes vast, zodat dat goed is. En als dat goed kan, dan zet je trainen zoals het goed kan. En als we het kennen, dan mag je het gewoon proberen. En iedereen valt natuurlijk wel een keer, maar Dat je erbij. ja. Maar wist ik wel zo'n trainen als de rest er net is? Ja, als ik dan bijvoorbeeld iets kwallen kom en dan heb ik die spullen onder de bregenveld en dan keer ik even op een bregen. Ik is mooi de lampjes in de gaten horen. Ja, ik vind de lampjes wel heel leuk, ja. Ja? Maar we was zo snel grut. Ja. Dat is wel jammer. Ja, dan ben ze net zo mooi meer, hè? Nee.